Een aantal garageboxen bij de Eiermien aan de Prins Bernhardlaan in Remun zijn zaterdag flink beschadigd geraakt door een brand. Die is waarschijnlijk ontstaan in een caravan die in een van de garages sting. Rond 4:15 'smiddags brak er brand uit. Meteen waren er zwarte rookwolken te zien boven de garageboxen. Op deze beelden was de brandweer al volop aan het blussen. En het vuur was dan ook snel onder controle. Waarom moest de brandweer nog enige moeite doen om in de garageboxen te komen? De brandweer was met meerdere voertuigen ter plaatse. Die zorgden voor de nodige bluswatervoorziening door lange slangen naar de Prins Bernhardstraat aan te leggen. Die straat werden dan ook even afgesloten voor verkeer, om zo ruimte te geven aan de brandweermensen. Ook was de hoogwerker ter plaatse, vanuit de log kost beter bekeken werden waar de brandhaard zich ergens bevond. Nog binnen een uur kost het zijn brandmeester gegeven werden. De brandweer is wel nog even bezig geweest met nablussen. Wie het kost dat de caravan in de garagebox in brand is gevlogen, dat is niet bekend. Dat moet verder onderzoek nog uitwijzen. De garageboxen die liggen tussen de Moveo en de Eiermien in. En bij de Eiermien is het al dukker misgegaan. Een aantal jaren geleden was er nog sprake van een zeer grote brand. Dat werden het zaterdag niet, mede door de snelle inzet van het Remunse brandweerkorps.